willen graag beginnen met de IBOB. Nummer 1 is al in de baan, Lady G met Jelmer Ketelaar. Rij maar even een rondje, Jelmer. En als je dan zover bent, dan kun je beginnen. Succes!
hebben gekeken naar nummer 1, Lady G. Weer fijn voorgesteld, Jelmer. Een paard met een sympathiek paard met veel looplust en veel lossigheid. Het enige wat we vinden dat hij wel iets meer soms hij mag wel iets meer opwaarts af en toe blijven. Duikt er af en toe een beetje in. De stap is actief en ruim. Zou ook iets meer in het voorbeen misschien uit mogen schuiven. Fijn draven met lossigheid, maar daarin zien we ook af en toe iets neerwaarts. In de galop is dat hetzelfde. Voldoende sprong en ruimte. Maar inderdaad zou ook daarin weer iets meer bergop mogen blijven. Maar we hebben de volgende cijfers. Stap 7,5, draf 8, galop 7, houding en balans 7, souplesse 7,5, schakelen 7,5, impuls een 8, heeft 82 punten. We gaan door met nummer 3, Margje van der Ruigenhoeve met Lieke Lux. Als je zover bent mag je in de baan en als je klaar bent mag je beginnen.
We hebben gekeken naar nummer 3, Margje van der Ruigenhoeve. Fijn voorgesteld, Lieke. Een paard met een mooie houding en gewoon ook fijne overgangen. Maar we missen gewoon wel de souplesse in het paard. Hij blijft in alles eigenlijk gewoon net iets kort. En inderdaad wat weinig zweefmomenten in de draf en in de galop. De stap is iets afgepast. Op zich heeft hij daarin wel tact. En de draf is ook wel actief, maar mist hier ook gewoon echt net iets meer het gedragene. En dus inderdaad wat de lossigheid. Wat we ook in de galop zien, zou hierin meer mogen rollen. En blijft dan echt nog wat te gehaast. We hebben de volgende cijfers. Stap 6,5, draf 6, galop 6, houding en balans een 7,5, souplesse 6,5, schakelen 7, impuls 7,5, komt op de totaalscore van 73 punten. We gaan door met nummer 4, Marlien Miranda, met Annabel Kleen. Annabel, als je zover bent, mag je binnenkomen en beginnen.
Ja, we hebben gekeken naar Pietie van den Berg met Nero van Walsum. En een heel paard, zo als hij door de baan gaat. Ook veel hengstuitstraling, met name aan de voorkant. De stap vinden wij voldoende ruim. Zou daar nog wat meer lossigheid in het lichaam mogen hebben. En dat is eigenlijk het punt van alle drie de gangen. Dat hij daar wat meer lossigheid in mag of moet hebben. De draf. Ja, loopt hij nog vaak te diep. Zou hij met de achterbeen nog wat meer onder de massa moeten treden en meer draagkracht moeten tonen. De galop, de linkergalop, dan heeft hij problemen met de balans en de aanleuning. De rechtergalop, veel beter, mooi, gemakkelijk, ruim en van de grond gesprongen. Maar in totaliteit, de souplesse in het lichaam, dat houdt hem nog wat tegen voor een hogere placering. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap 7, de draf 6, galop 6,5, houding balans 6, souplesse 6, schakelen 6, impuls 6,5. Eindtotaal van 69,5. En dan gaan we nu door naar met Jelmer. Ja, nummer 6. Doutsen van Spokendam. Als je zover bent, mag je starten, Jelmer.
We hebben gekeken naar Doudsen van Spokendam. Een paard met wel heel veel trit in de benen. Alleen we missen gewoon echt een beetje de aanspanning in de bovenlijn, waardoor hij iets meer zou mogen rekken. Hij blijft eigenlijk daarin alle 3 gangen wat zich vasthouden, waardoor je net eigenlijk een beetje meer de rek en de ruimte mist. De stap blijft daarom ook wat afgepast en is niet altijd gelijk en zou dus meer mogen doortreden. De draf is dus inderdaad heel actief met veel trit in de benen, veel buiging in het achterbeen. Maar ook daarin zouden we wat meer liever willen zien dat hij nog iets meer doortreedt en doorschuift door het hele lijf. En de galop is een beetje hetzelfde ook weer. Zou meer aanspanning mogen in die bovenlijn en blijft hierin dus wat neerwaarts. En heeft dan inderdaad wat moeite om ook daar wat meer lossigheid te krijgen. We hebben de volgende cijfers: een stap een 6, draf een 7, galop een 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, totaalscore 72 punten. We gaan door met nummer 4, denk ik. Ja, nummer 4, Annabel Kleen met Marlien Miranda. Als je zover bent, mag je beginnen.
Ja, we hebben gekeken naar de proef van Annabel Kleen met Marlien Miranda, VDM. Een jeugdig paard. De paard geeft ook een prettig beeld in de baan. Maar zou in alles nog wat meer kracht en draagkracht mogen hebben. Zoals de stap. Daar zou hij ruimer in kunnen en mist daarin nog de tact en de kracht. De draf is wel soepel en heel actief. Maar zou dan in het achterbeen meer mogen doortreden. Hij kan nog wel zoveel verruimen en heeft daarin ook nog wel een goede houding. De galop, daar mist hij ook dan nog de kracht en de draagkracht in. En wel op de rechtergalop een voldoende sprong. Links is hij wat sneller daarin. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap 5, de draf 7, de galop 6,5, houding en balans 6,5. En dat is met name dus die balans waar hij nog wel eens mist. Dan de souplesse is een 6,5. Het schakelen een 6. Dan was moeite zo met de overgangen nog. De impuls een 7 en komt dat op 69,5. Oh ja. Dan gaan we door met Willem Jozer de Jong. Met Yveske van Gallinga Staten. Als je zo van bent, mag je zo starten. Succes.
We hebben gekeken naar nummer 16, Yveske van Gallinga-Staten. Ja, een sympathiek paard, maar die wel erg veel moeite heeft ook met zijn bouw. Hij is zo neerwaarts ook wat gebouwd. En dat zien we eigenlijk in al de gangen weer terug. De stap mist toch heel vaak tact. En we lieten iets langer doorstappen aan de lange teugel, omdat het aan de lange teugel toch wel wat beter was. Had hij iets meer tact dan met dat hij aangespannen was. Aangespannen was het echt wel een beetje moeizaam, zeg maar, om daar tact te houden. De draf heeft wel swoeng, maar en ook wel lossigheid, maar blijft ook erg neerwaarts. Wat we ook weer terugzien in de galop. Mist sprong, zou meer bergop mogen. Dus in alles en eigenlijk inderdaad wel een bepaalde lossigheid in die draf, maar toch moeite met tact en oprichting. En wat meer gedragen gaan. We hebben de volgende cijfers. Stap 5, draf 7, galop 5, houding en balans een 6, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, komen op de totaalscore van 66 punten. We gaan door met nummer 17, Verre van Hovernier-Wester. Met Ludo, als je zover bent Ludo, mag je beginnen.
Ja, we hebben de proef gezien van Verre van Hoveniers Wester met Ludo van der Weijden. Een paard met heel veel voorkomen. En die ook een proef laat zien met heel veel power. Dat geeft natuurlijk een heel fijn beeld. Ja, hij komt ook heel sterk over. Maar in de stap, dan bij ontspanning, dan heeft hij voldoende tact. Maar dat moet wel vanuit ontspanning komen als je hem iets opneemt. Dan is hij heel breekbaar, die stap. De draf heeft heel veel houding, veel actie. Komt ook sterk over. Kan ook goed verruimen. Dan zou het middenstuk nog wat beter aan mogen spannen. Breekt hierin nog wel eens in af. De galop, mooi bergop, van de grond. Sterk gesprongen. En hier is de aanspanning wel weer beter in de rug. Beide galop, links en rechts, zijn niet verschillend, zijn hetzelfde. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap, een 6. De draf, een 7,5. De galop, een 8. Behouding en balans, een 7,5. Souplesse, een 7. Schakelen, ook een 7. Heeft soms nog wel eens in de overgang nog wat moeite om bij het achterbeen te blijven. Impuls, 7,5. Kom op 79,5.
Nou, we hebben gekeken naar nummer 7, Martina van Oostenbrug. Inderdaad, heel fijn paard, fijn beeld, mooie houding. Vooral ook inderdaad voor zo'n de leeftijd in acht genomen. Mooie overgangen, veel balans al. Stap is daarentegen wel een beetje kort en zou wat meer mogen rekken. Heeft nog wat moeite om door te treden. Blijft gelukkig wel taktmatig. Veel souplesse ook in de houding. Galop ook fijn opwaarts al met veel sprong. Nou, we hebben de volgende cijfers. Stap een 6, draf 8, galop 8, houding en balans een 8, souplesse 7,5 en dat is door die stap. Schakelen 8, impuls een 8, maakt de totaalscore van 83,5. We gaan door met nummer 8, Nel Roelofke met Hendrik Eppinga. Als Hendrik zover is, mag hij binnenkomen en beginnen.
We hebben gekeken naar de proef van Hendrik Ebbinga met Nel Roelofke. Een paard met maat en formaat. Ook veel lengte in het lichaam. Veel houding. Veel ook souplesse. Met name in de draf. Heel goed optreden. De stap is ruim. Heeft tact. Maar zou een fractie sneller mogen in het achterbeen. De draf heeft heel veel houding, veel schoudervrijheid, ruimte en tact. Maar zou ook in het achterbeen nog een fractie flitsender kunnen, voor het mooie. De galop, de linkergalop heel ruim, mooi doorgesprongen, laat ook veel souplesse zien. De balans, dat is daar nog een beetje een puntje. De rechtergalop, daar heeft hij wel meer moeite met de balans. Overgangen, ja, daar heeft hij ook nog een beetje moeite om mooi terug te komen op het achterbeen. Het paard mist in alles nog wat kracht en draagkracht, maar wel heel veel souplesse en houding. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. Een 6,5 voor de stap. Een 8 voor de draf. Een 7,5 voor de galop. En dat heeft dan te maken met de rechtergalop. De linkergalop was wel mooi bergop. Houding en balans, ja, dat komt daar weer een beetje in terug. Een 7,5. De souplesse 7,5. Het schakelen een 7. Impulsen 7. Kom op 80,5. We gaan zo met... Nummer 10 dagen. 10? Dat weet ik niet. Ja, 10? Oké. Ja. Met iets van de klei, met Aage Okkema. Als je zover bent, dan mag je starten.
We hebben gekeken naar Ietske van der Klei. Een paard die op zich ook wel zo'n mooie houding en netjes en ook wel functioneel draaft. Maar we missen in alles nog wat de kracht en het wat meer doortreden van achteruit. De stap heeft voldoende ruimte, dat vinden we eigenlijk wel een van de beste gangen. Draf is ook gewoon netjes correct, maar heeft eigenlijk niks over. Galop zou ook inderdaad iets meer mogen oprichten en achter meer mogen doorspringen. Dus we hebben de volgende cijfers. Stap 7,5, draf 7, galop 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, maakt de totaalscore op 75 punten. Nee, is het inderdaad. We gaan door met nummer 11, Udo de Haan. Met Oebele van de Lietse Generaal. Als je zover bent, mag je beginnen.
Ja, we hebben gekeken naar Oebele van het Liedse Generaal met Ido de Haan. Nou, op zich een heel constant beeld. Het paard lijkt ook bewerkbaar. Maar zou in alle 3 de gangen wat meer houding en oprichting mogen hebben. Het achterbeengebruik, dat zou ook nog wat sterker over mogen komen. Wat meer buiging in de gewrichten en wat resoluter onder het lichaam zetten. De stap is wel vlijtig, ook nog wel soepel, heeft ook nog wel regelmaat. Maar de ruimte is hierin nog wat beperkt. De draf zou ook nog wat meer zweefmoment mogen hebben. Achter nog wat meer buiging, wat krachtiger onder de massa mogen zetten. Zoekt ook nog wel eens in de houding nog wat de voorhand op. De galop heeft wel voldoende sprong. Maar zou hierin ook nog wat meer ruggebruik mogen tonen. En even wat meer draagkracht. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. 7 voor de stap, 6,5 voor de draf, 6,5 voor de galop. Houding en balans 6,5. Souplesse 6,5. Schakelen 6,5. Impuls 7. Ik kom op een eindtotaal van 73 punten. En we gaan nu kijken naar Babel van Dijkmania Staten met Age Okkema. Als je zover bent, dan mag je starten.
Ja, we hebben gekeken naar Babel van Dijkman en Staten. Ja, een merrie die in de gehele proef wat een wisselend beeld geeft, ook qua houding en qua gangwerk. We denken dat dit nog een beetje te vroeg komt voor hem. Maar toch, wel drie correcte gangen. Dat wel, de stap heeft heel veel tact en is actief, maar mist daarin nog een beetje ruimte. De draf heeft veel actie, wisselend in de houding. Ook nog wat wisselend in de draagkracht, maar kan wel weer verruimen. De galop, de linkergalop, heeft hij voldoende sprong en ook bergop. En de rechtergalop, ja, dan heeft hij een hoog tempo nodig nog. En dan zoekt hij ook nog wat de voorhand op. En dan wordt hij wat korter, wat sneller in het ritme. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. 6,5 stap, 6,5 draf, 6,5 galop, 6 houding en balans, souplesse 6,5, schakelen 7, impuls 7, kom op 71,5.
We hebben gekeken naar nummer 9, Marije José van de Noeste Hoeve. Een paard met veel actie, voor en achter over de benen in de draf. Zou wel iets meer lichaamsgebruik mogen tonen. En wat we ook een beetje zien in het halstrekken, daar heeft ze dan wel wat moeite mee om dan de balans wat te houden. De stap zou wat meer mogen doortreden, blijft wat kort. Heeft ze ook af en toe wel iets moeite om inderdaad achter net een beetje meer en wat actiever door te treden dus. En de galop, dat valt vooral op. De galop is heel fijn, aanspringen heel makkelijk. En blijft daar ook in mooi bergop en veel sprong. Ook de overgangen vooral naar de galop vallen positief op. De galop aanspringen en het terugkomen vanuit de galop naar de draf is gewoon echt heel mooi. We hebben de volgende cijfers. Een stap een 6, draf een 7, galop een 8, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakel een 7,5. En dat is ook vooral dus voor die overgang galop, draf, draf, galop. En de impuls een 7,5. Komt de totaalscore op 78 punten. Oh, ik dacht 77,5. Oh, ja. Wat? 78.
Ja, we hebben gekeken naar nummer 13. Noor van Veldhuizen met Hendrik Eppinga. Paard wat een heel fijn beeld geeft. Heel prettig om tegenaan te kijken. Steeds het front er mooi op. Actief, lekker soepel lichaam. We gaan gewoon de cijfers zo even uit proberen te leggen. De stap heel vlot en vlijtig. Mooi met een actief achterbeengebruik. Hij hoeft ook niet te duiken, blijft mooi in het front. Een 7,5. De draf een goede houding, is er soepel in. Heeft een goed achterbeengebruik. Houdt ook een goed ritme en tempo. En is heel functioneel hierin. Een 8. De galop. Ja, de linkergalop is wat wel voldoende sprong en ritme, maar een beetje neerwaarts. De rechtergalop, mooi bergop, ook mooi naar voren gesprongen. Houdt hierin ook een betere balans en ritme. Een 7,5. Houding en balans hebben 7. En dat komt met name doordat hij zich nog wel eens door de binnenkant laat vallen in de wendingen. Anders dan zou het ook wel hoger kunnen. De souplesse heeft in alle 3 de gangen. Doet hij heel gemakkelijk. Een 8. Het schakelen een 7,5. Komt mooi terug op het achterbeen. Impuls een 8. Geeft een eindtotaal van 83,5.
hebben gekeken naar Ninne Sanne RS. Paard wat een mooie houding heeft. Heeft ook in de draf veel souplesse en afdruk en swoeng. Hij zou in alles eigenlijk achter iets sneller en iets krachtiger mogen. Dat zien we ook weer terug in de stap. Is correct taktmatig, zou ook iets krachtiger mogen doortreden. Daarentegen blijft hij wel met voldoende activiteit doorstappen. En de galop is dan eigenlijk de minste gang. Daar zou hij wat meer mogen rollen. En dan mist hij af en toe wat lichaamsgebruik en mist daar nog wat balans in. We hebben de volgende cijfers. Stap 7, draf 7,5, galop 6,5, houding en balans een 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 7. Maakt de totaalscore van 77 punten. Alsjeblieft. We gaan door met de tuigproef. Joukje van Merenstaten met Jelle van der Weijden. Jelle, als je zover bent, mag je beginnen. Succes. Dan mag ik. Stap.
Ja, we hebben naar de verrichting gekeken van Jouke van Marenstaten met Jelle van der Weijden. Nou, een mooi chic paard. Mooi ras in beenwerk ook. Maar zou in alles nog wat constanter moeten. Hij laat ook goede dingen zien. Maar wij denken ook dat dit examen, als dit een examen is, misschien nog een beetje vroeg voor hem komt. De stap, hij is resoluut, laat souplesse zien. Maar ook daar de balans zou nog even wat meer bevestigd mogen worden. De proef verder kunnen we even doornemen dat het voorbeengebruik, daar als wat met meer actie, dan zit daar ook nog een mooie knik in. Het achterbeengebruik zou daarin wat meer buiging mogen hebben en wat meer draagkracht over mogen nemen. Dan is hij nog te stuwend voor het zweefmoment. De houding en de balans, daar is hij nog wat wisselend in. Soms nog wat problemen nog met de aanleuning. En ook houding en stelling en een beetje buiging. Dat kun je ook weer een beetje meenemen in het front. Wat dan ook weer wisselend is. Hij heeft nog wel zoveel souplesse. En ook nog wel zoveel go om te gaan. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 7. Draf voorbeengebruik 7,5. Draf achterbeengebruik 6,5. Draf zweefmoment ook een 6,5. Hij zou nog wat meer draagkracht mogen tonen. De houding en balans is nog wat wisselend. Komt hij op 6,5 uit. Het front 6,5. De souplesse een 7. Impuls 7,5. Komen we op een eindtotaal van 75 punten. Even correctie, 75,5. Dit was weer de laatste deelnemer van de IBOP. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.